Choreograaf Sagi Gros en multidisciplinair kunstenaar Jeroen Fransen hebben zich laten inspireren door die absolute overload aan informatie en prikkels die we altijd maar over ons heen krijgen. Wat doet het met je zintuigen? Dat gaan we nu zien. Mag ik een warm applaus voor Gros Dancecompany. Dag MVS-kijkers, we staan hier natuurlijk midden in het Vondelpark in een van de beste theaters van de stad. En ik sta hier met Sagi Gros en met Jeroen Fransen. Jeroen Fransen. Jeroen, jij bent de dramaturg van wat hier zich net heeft afgespeeld. Ja. Wat voor een drama was het? Het gaat over wat mensen onderling aan verbanden met elkaar hebben en hoe dat uit elkaar valt. Door allerlei invloeden van buitenaf en hoe ze dat weer opnieuw bij elkaar moeten zien te houden. En dat dat uit de vingers schiet constant. Maar wat is precies de rol van een dramaturg? Nou, mijn rol is dat ik samen met Sagi in het begin het thema bepaal. En dan kijk van hoe we dat in elkaar gaan zetten. En verder de coaching van de dansers. Dus dat ze niet alleen maar met dans bezig zijn, maar ook heel erg bezig zijn met denken en emoties die daaruit voortkomen. Dus dat er een gelaagdheid in komt. En die lagen moeten bij elkaar komen op de juiste momenten en ook op elkaar afgereageerd worden. Eventjes naar Sagi Gros. There is several disciplines in art. You have painting, you have theater, you have photography. Why did you choose dance? Well, when I was 4 or 5 years old, I have synesthesia, which means that I translate things to colors. When I was 3, 4, 5 years old, when I remember myself, my first thought is listening to music and see colors and shapes, not bodies, but just random shapes according to the music that I would hear. And it would change the colors. That's more or less synesthesia, like things not translating to colors. When I started my dance education, I mean, it was when I was 9, I started with tap dancing. Then when I was 15, I started ballet. Things just went because I always knew that I have to be on the stage and I have to express myself in a very specific way. And this seeing colors when I was a kid was just, then it translated into bodies. And then I'm trying all the time to think, how can I challenge myself into moving in the comfortable way that I find, which is a very specific movement language that I make since high school, because I was in School of the Arts, so since I was 15. I started to develop my own physical language. Nou heb ik zelf deze voorstelling in een theater gezien. Ja. Dan kan ik me voorstellen als je dat in de open air doet, dat dat een heel andere dramaturgie vereist. Is dat ook zo? Nou, het vraagt voornamelijk een andere intensiteit. De dansers moeten zich nog meer bewust zijn dat ze niet alleen maar frontaal bezig zijn, maar dat hele lichaam moet ook echt meedoen. En als dat gebeurt, dan heb je het beet. Maar je zit ook met geluiden van buitenaf, je hebt stiltes. Ja, en die stiltes die moet je wel dragen. En dat is natuurlijk weer een hele andere uitdaging. Daar blijven ze mooi scherp van. Vind je zelf dat het gelukt is? Ja, ik ben heel tevreden hierover. Absoluut. Blindside. What I know about Blindside is that it is some kind of intuition we all have, that before things happen you already have your reaction on it. What is your explanation on what we just saw here in the Vondelpark? Well, Blindside for me is a certain relationship of senses, because part of the technique that I'm developing with my dancers is related to senses and how they can
in a very simple way, we're mixing the senses in different ways. And then we discover new senses. And the second thing is actually what's happening in the world and what is unknown to us. That's also blind sight, because blind sight is officially a syndrome for blind people that they can see without seeing, obviously. And we all have it in our system, but we don't use it because regular people can see it. So actually it's related as well to what happens now in the world, which is like very intense politically and whatever. Just generally, like, things are very heavy at the moment, and many things are getting controlled in a very specific way, things that we don't really know what's happening behind the scene in different matters, in different subjects of life, and that's from blind sight. It's a certain something that you don't really know. You don't really actually know what's behind things. Ja, kijkers thuis, I am wondering what the future will bring. But what's very important is that we know our direction. And that's, the next show will be What Do We Know? Sagi, in general, what do we know? I think that dance is something that you can really sense. Everything is very mechanic these days, because we're like checking Facebook, iPhones, phones. We don't really touch each other anymore. Nobody calls. I have an idea. Kijkers thuis, we're gonna do a blind side dance. Sagi and I, it's improvisation because we work on the floor. Can you hold the mic? Okay. Impro.